Hallo vrouw, jij moet net mijn stories aanbrengen, alsjeblieft. Man, ik zit te kijken naar je aan, zo man, van die meeste. Vertel hoe kan ik me waar? Nee man, we waren jullie op weg hoor. Nee man, ik wil die hele dag. Nee man, je is ook net zo vrek bang. Ik moet nog een keer daar worden, hij moet sturen. Jo, ik kan nog zo'n neer. Nog nooit. En de naam is die. Ik heb nog van die man gepraat. Ja, dat was weer komst. En die man het gezegd, zoek niet weer van je van jullie hier niet. Nou, Als je nou in het gedood toch aan een speciaal staan, een bijzonderheid. Vertel die stuk man. Ik wil zo veel graag niet. Moet net even mijn vrienden vragen, alsjeblieft. Ik hou mooi. Kijk die mes die krijg je niet, grietje nee. Het moet nou toe een mes lopen. Toen zing jij ze lopen die mes. Toch? Jij is niet. Ik had moest weggaan. Dat heb ik mij laten sturen. Papa heeft je gehoord. Ja, nooit in mijn gezicht dat dan liep. Ja, die arme grote arme mensen. Hij vroeg me mijn laatste paar achterverschalen. Nog ik word niet zo druk. Ja, ze. Zij denken dat ik net van gepraat. Ik zei dat die mannen nog net dokter gaan om mijn specials te vangen. Dat is niet zo net voor die paar dagen. Dat is anders. Nee, man, ik ga net voeten wie achterbeschrijven voor jullie wie zijn, maar je achterbes is ook prot. Ja, want toen ook was wang ze zei mijn achterpels is vol. En toen moet wang wat zei ze van jou. Hij was geslaan en aangepakt. Dit zeker toen je blauw hoor. Maar hier zijn nou niks. Weet je alles hoe skanner. Ze hebben net van mijn 2 achterpeltjes gegeten. Maar ze weet, ze hebben mij ook opgegeten. Als ze naar man zal die naar weer zwaar krijgen. Zo'n gaat hier niet mis. Zo'n schijn nog ja. Ze is net zo skanner. Hij is een vriend van mij. Ik luister. Breng ze maar zo voor mij in ei ook samen. Het gaat erbij. Het gaat dan zo skraal. Ja, met mij. Ik zeg hier wat jullie die laan. En een biefblokje. Ik zit nog een paar botertjes. Dus 4 botertjes. Dat is allemaal een En is je eentje, is een aardappeltje. Alsjeblieft. Moet niet mijn vlees ook vragen. Koop maar een tankje. Die winkel. Ja, wat ik jaar naar kom. Zo ik zei, die vrouw is zo erg gesteken. Voor de ambulance, dat gaat niet te waar. Dank je voor die posters, nee. Maar je dan me nog iets vertellen, maar nog van mij. Nee, vriend, ik ga weer komen, niet waar niet. Ik is op die stier. Ach man, ja, ik heb zeg me vertellen dat ik moest gaan weten dat die vrouw hier aankomt. Dat is niet eens kunnen storeren, dat is vergeten. Maar hoor, mijn aardappels is ook weer vrot, dus ik van 3 kilo gepraat heb. Dat is zo moe van die mensen. En ik luister ook nooit naar mijn man. Oh, mensen die 4, wat weet ik van die 4 ook? Weet ik, vriend, dat ze wel gemaakt op die jaar aan mijn achterpas bij jou gelost. Dan die story loopt omtrent van jou wat je gestierd is. Wat is story nou wie van? Nee, alles te bezig. Gestierd geweest. Alles te bezig. En hier is hij mij voorbij. Om mij te kopen of vragen of mijn woord is in aardappels. Ja, maar wie die daar Ik weet dat het zo is toch hij daar geëet. Ik wil hij vrouw ook opgemoeid. Ja, man. Maar jij me nog op met die geskinnerij horen weer, man. Ik weet graag. Ik hou me maar uit zulke vrienden uit. Ja, die kan een kopje kwalen toe. Nee, is recht, vriend, is recht. Dus ik heb alle rijden naar het hospitaal, maar die is hier gewoon. Ik moet nog net de dressing krijgen bij die kliniek en ze klaar geweest. Dan ga je nog niet voor een kamerbeekje. Ik zal voor een kamerbeek gaan. Wat denk je van mij? Denk je gaat er alle net zo los? Weet je dat je naar buiten moet? Ik ga nog met alle net zo los. Die potkoer gaan lekker en hij ruikt ook lekker dat ik een stukje krijg. Ik wil maar nog bij jou ook luisteren of je niet net een 10 randje hebt, net voor ik kracht. Je weet maar die mensen wat ik bij kracht trekken, dat gaat zo aan je die kracht. Gerig man, jong, dat is het voor je niet zo. Kijk zo. Maar wil ik voor jullie kennen van de mensen goed te betalen. En als jullie, dan ga praten jullie bij andere mensen van de mensen. Ik ga het niet meer doen. Mijn man zo ooit weer zo. Wie jouw vriend die van hoe hier aan ooit elkaar. Zit ook in die poorder, ik zie het wel lekker. Maar kijk zo op een toonterreintje, man. Het was nou een 10 rand geweest, nou zit het toen niet aan. 10 rand gaat de mannen en die mensen gaat niet bestaan niet. Geil. Kijk, ik wil iets veranderen. En luister zo. Kijk, ik wil nog een zaak. Jij moet lang kan gaan. Maar ik heb die getuigen zien.
Dan ga vergelijk net zo los. Nee, wat zal hij? Ik ben zo bang voor die oorgetenis story. Hoe gaat ik nog oorgetenis wees? Morgen draai vrouw om mijn constitutie aan over mij. Lisa gaat niks aan jou maken. Nog nooit. Hoe bang is ik voor een meisvrouw? Wil hem hier zo mijn leven voelen. Zij gaat niks aan jou maken. Die is net de oorgetuige voor mij. Die kan enig iets bij mij verraden. Ja, wanneer story moet om trein van jou. En dat is die reaging. Nou, dat is ook wel ik zoek een oorgetuige. Nou, net ik alleen. Ik kan misschien alleen een oorgetuige zijn. Ik nog morgen die. Nee, ik wil luisteren of en heb ik van mij gaan getuigen. Ik wil eigenlijk wil ik niet zelf. Ik zal van mij werken de rest van mijn leven. Ik voel me zo dat goed steken. Ik kan nou niet zeggen, weg kosten, niet maar ze wil kopen aan steken. Als ik voel ze wij uit mij wat zo laat ik graag ja. Ik heb het alweer vergeten van die zwarte gestik. Extra toeren daarin. Ja, is ze vinger daaraan. Maar kijk je bij. Hier ga je zien, die deed zo goed. Kijk, ga je nog van mij de ogen tegen me? Ja, enige tijd zo laat je weer aan van jou stellen nooit. Als recht, ik heb me enige tijd iets kan verhaal. Zie fout die vriend. Maar ik ga nog gewoon graag zien, je gaat goed man. Als recht. Ik zie het weer weer. Ja, ga je nu weer die beetje sokken erin? Zo later, mos. Als recht. Ja, maar jong. Dit erken nou voor verkeerde mensen vertellen. En die vrouw, wanneer had ze me gejaagd? Wat dit is nou aangevangen? Is nou weer gewoon kunnen sturen. Hi vrouw, hallo vriendin. Wat met jou? Moeder gaat bij slecht. Slecht? Hoe bedoel je slecht? Ik kan wel zeggen het slecht. Kijk die. Ik moest vertellen van die man die wat zo goed is. Die man wat je zo uit Yes. Gisteren stap ik nog van de af de hoogte man zien. Toen valt iets bij ik nog die toetsertjes koop. En toen kom ik terug, toen toets ik nog van mij. Toen zei ik nou doks hoor. Hé, jonge vrouw. En nou, waar is die man nou? Hij zei bij de ijs en weet je hoe moet ik nou voor hem zijn? Wat gaat ik nou voor hem zijn? Je zal voor moeten zeggen. Wie is die man? Dat is Jack. Wie is daar? Ken ik hem Onder de straat. Met die pinguis. Die slechte man, die onder. Jack. Oh, jonge vriendin. Oh, jij viel op met die man. Hij was zo goed voor mij geweest. Ja. Dan weet ik je hoe te maken. Die zal maar voor moeten zeggen. Moet toch niet bij zijn huis gaan. Niet toch bij zijn huis gaan. Die stuur voor mijn boodschap zeggen van geld toen moet praten. En dan zeg ik van, en dan kon zeg ik wie voor mij laten regelen zeggen. Dat is weer aan het zeggen, maar ik weet niet hoe gaat die zaak aflopen. Ja, vriendin, die zegt hij is nog zwanger. Dag zwaar. Kijk, maken die kunt even even zeggen van kinders afmaken. Go eerst de kind maken kinders. Wie gaat die kanaal maken? Hij moet nog heel iets steren. Wat doel? Mijn god. Dat is weer. Hier gaat nog weer af en weer tot het jaar wat zijn. Nee, dat is recht, dat is recht. Ik zit nu vier. Dikke dag. Dat is recht. Jee. Wat vertel die vrouw mij nou? Wacht, ik moet hier die vrouw naar de wagen vertellen. Hallo vrouw, hoe gaat het? Hallo vrouw, nee, dit gaat slecht met mij, dit gaat slecht. Het gaat bij je slecht met mij, jij weet mos. Hier is dit en allerlei bezigheid en allerlei groepen. En hoe ga je nou maken van Nee, die ik zaak? ga de zaak maken. Ik ga de zaak Ga je net de zaak Ik maken? heb een reeds ook gevraagd, jij ook hier op de Count me out, ik wil die zit erbij. Hoe ga je dit aan? Jij was aan bij geweest. Oeh! Die story zet en zo. Ik was bij je jammer, maar ik wil niet delen aan de zaken, ik wil niet delen aan de kunnen soms jullie kon naar mij juist mijn stories. Dan word ik en gezet en jij me nog laatst aan mij Nee, zeggen dat gaat ja. Jij toch zei ik dat hij vroeg op mijn baan, hij vroeg op met die poort achter, maar jij hebt dit van mij gezegd. Nee, Jij dit met me jij zeggen? kan voor mij gaan tegen. Ik ga niet door het heen. Ik wil een centje. Ik ga een centje. Hoeveel ga je mij geven? Nee, meneer Waring, ik Ik is ook niet ik is wel ook niet. Nee, ja, ik is mijn vriend dan. Wat voor vriend dat je dat net ook samen kunnen? Nee, de Jij is kunnen wat hij wat Zeg maar, jij was nou diep aan mijn schoenen geweest. Ik heb hem gehoord, hoe kan je ook gehoord? Jij voelt ons hier nog Jij is aan het jou, jij bent getript. Jij wil al voor
na nou. Jij kan nog steeds opgestemd en geholen. Hoe kan je niet En die geholen? kon Ricky met die jelle mes. But anyway. Mijn reason hoe kan je naar mij toe komen. En het is altijd story op de school. Het gaat hier Ja, los voor kos. Ons allemaal vragen kos bij elkaar. Ik weet ook, maar ze aan de eerste plek een story over gemaakt. But anyway. Jara is alweer aan het doen. Hé, Jara vrouw. Ze zijn weer aan het doen. Ja, ik maak het niet. Wat gaat aan? Jara, ik wil weer wat gebeuren nou. Nee. En? Jara, ik moet weer die stuk snijden. Vertel. Jara vrouw. Ah, oei, ja. Jij komt met mijn kort weg als ik je aankom. Nee, Jara, wat zei je klaar? Ja, hoe is klaar? Kom net drie vandaag. Vertel hoe is klaar. Ja, gaat ik ook naar stuk Ik ga naar Sjoegie, man. Kom jij net weer van mij? Ja, vriend, dan. Toen kwam ik zo mee bij mij aan Misha. Zij kon zeggen voor mij van ze is nu zwanger. Rij van die zwanger. Jammer. Ze dan zeggen ze kan niet zwanger raken. Rij gewoon van mij ze zwanger. Ik kan niet rijden. Kom zeggen voor mij net die. Flat van Griekse man. Jollet, dat is trouwens. Wie zal het wat nou uitkomen? Verstaan je? Hier kom ik die vriend nou. Zeg maar, was een goeie. Hier kom ik dan. Ja, want ik, als doe Jollet. ik praat van Bies, hij is zwanger, ze zegt voor mij van die man hier. Zo zijn nog stief, maar het is oma. Ja, wat jollet. Ja, dat die mee. kijk vrouw. Hey, kijk eens. Nou, wie het ze ja dat is. Nee, dat je weet pas nog, ik wil niks aan de man. Je moet wat zeggen. O ja. Dat is Ja, een beetje zo gedaan. sparatis. Say Maar nou, nog bang pa, maar na, zie die ik was niet dan. bang. En ik heb ook wat nog op zich gemaakt voor die pas aan mijn net, toen maak ze nog eens sier man. Niet zo zwanger. Hoor het bio of zo? Dan kan je niet. Dat zelf hier als even bij haar. Nu ja, het zo met wat drank ja, nou die pap. Nee, ja. Kijk, je niet reageert die. Ik kan niet met je naam, dan moet je het weer. Ik moet zoeken hier. Mijn sastra, hoe je maar zeggen, is aan de vakka. Ai, Anna, kaya Italian zijn voor mij ook een beetje. Ja, maar dat is ja, een beetje geschapen. Ai, kaya bijheerlijke manieren hoor. Hoe ligt het dan nou? Ik kon met jou te vriend. Ik zie, jij zit ook hier bij me. Waarom kom ik hier echt met mij? Nee, hij zei, ik ga dus weer op gaan. Ik heb gezegd, ik ga voor eten. Ja, met jou die vrouw van haar. Ja, die vrouw zoekt nog eens, komt dan naar de water. Hij, die vrouw die kan me de man Ik is bij jammer. Ik is bij jammer, maar. Maar ik heb het gezegd, ik heb het gezegd. Zo! Ik heb het gezegd, die zien niet. Ik ga doen maar zo iets soort van hier. Zeg wat nou voor Lenny. Nee, maar hij zegt, je ik kan haar anders zijn. Ja, dat is het om te zeggen. Dus ik ga het op geteen. Hoor, ik ga zoeken die mes. Ik is bang. Ja, laat me bij weer holen. Oh, bang. Allee, ik ook nog weer gehoord, maar. Ja, je bent ja, al hier zit echt nog met die bonden. Ik weet met wie wat kan laten. Kan je wat Iba po, liever iba. niets, man. Dat zijn niet liever Ja, niets. man. Goed is dat meteen. Ik ben Ik had gehad, jullie is altijd niets van mij. Ik kwam als een beetje Ha! Nee, Griekse man, het kunt gemaakt. Wat? Hoe zeg je? Ja, dat jij wil me nog meer die wonderlijke nieuws Ik vertellen. wil ik iets terug. Je hoort die diep uit zijn mond. Jij staat hier bij mij. Jij echt zeg maar niet kan laten wat het toch stoer geweest. We zijn met de armpie. We zijn met de armpie. Je maakt niet goed naar je Was maar niet geschaad. Ik zeg nu met klaaster. Ik wil Ja, die ik wil altijd zo'n partypoep. Zo'n partypoepen, zo'n partywat. Dit leest toch voor. Zij is maatloos met jou. Hij doet ze, en we willen wat vertellen, maar die man laat haar zo lekker uit zo. Ja, een keer is vrouw naar de haastag op pad. En weet je waar, toen had die vrouw niet kant, die vrouw die jelle moempoes. Waar is voor die hele boel? Nee, die vrouw dan even gezegd, zit de man maakt haar lekker uit zo, toen sta je niet. Hier kwam die vrouw nog bij mij en zij kon vertellen voor mij van, zij is nu zwanger. Oh, zwanger, van wie is die zwanger? Laat hem zijn vrouw gaan lachen. Ja, maar ze dan is het uit toen ze die Die zeggen dat iemand breken aan die man bleef pieuken, dat pinken. Ik heb die van gezegd, Zij moest dat die vrouw van Griekie. Ja, ik had het altijd goed opgekant voor mij. niet jellen niet. vertellen. Niet jellen. Je hoort die perken bek. Niet Ah, jellen niet. ergens, Alsjeblieft, ergens. ik heb het nog gezegd. Zij tot draad het oor. Ik had een poort, heb je hier op die 4 man zien. Ik heb nog hummus gekocht. Kijk, wat Wat maak je? Toen gooi je ook je uit van die Willy's en boeitjes. Ah, ja, nou vrouw toen hij mannetje maar pak iets samen aan
maar zo pak ik samen zo lekker een smoor. Maar kijk, dan ga ik jullie los zien, hè. Dat is recht. Bang nga beetje kosan. Kung pagkawa ko sa lima sa show me, sa kono ba? As to ko si Ani ba may? Zij wij zijn bij mij As al to ko si Ani may conference may par akta pa kis. Ay to kay malfat ko go, to kis ba ito fraso ka. Ay na biblok. Ito kay paneri ay. Zij kwam maar bij mij en ik is bezig om mijn kooi te milen zijn boeintjes aan die boeien. Dat was weer niet zo lekker van ik Al de bijbel familie. aan zo milen zijn boeintjes voor. Ik vrouw hou dag binnen een stukje vlees. Ik zei hij zit vlees aan die pot is net zo is dat ook die vrouw net. Ja, kasi na siya na plek bis. Maar je vrouw dat is die man die postkast doen. Ja, maar vrouw waar? Ja, het is frier. Ik Ito si Susuel. Kaprir ka di, biki da, biki du, biki ka ukat suel. Say ko ulit. Kasi ko prit os, prit open os. Ja, maar ook in vrienden, waar laat ik ook zien in? Ja, maar kan nou nog eens door in geloven niet. Ja, als ik iemand uit. En nou nou mijn vrienden, oh, nou heb ik Ik ga hier daar, ik ga echt heel lelijk verlaten. moet niet vergeten, ik heb nog mee staan. Ik ga die mensen sturen. Maar die de centjes, wat? Je gaat je naar mensen sturen, ik heb die de centjes. Ik ga Als die mensen komen en dan vragen van mij nou, ik heb het gezien en ik ga dus nog ja niet. Ik kan maar beginnen staan. Nee, maar je weet wat echt niet. Ja, dat gaat je op schuld weer zien. Nee, Je kunt mij nog doen, nog aan 2015 af. Kunt mij toen nog aan. Nog nou nog. nee, je kan niet uittellen. Dat is uit toen al, ja, amper. het maken, Ik is bij, ja, maar ik is bij, maar politiemannetjes maar moeie bij dit. Nee, Ik kom maar daar ja, sorry. ze in komen, zeg ik ga tegen Jij je. gaat weer van mij nodig krijgen. Nou nog, ja, Nee, zuster. Steekt om zijn mijn man de Jolly Jock, zo zei je wel misdaad. Maar weet je, ik is zoveel op gedachten. Ik denk, ik maak een raad voor school en ga dan eerder de gratis rondkomen. Maar zou je praten met een gas? Ai, vrouw Gannes. Waar dan ook, ik ook ervan. De lekkerste koffie om te vertellen. Waar, spoeg mij na, vrouw. Kijk, weer eens doen we aan het dan. Nou, er komt eens een jongen met reis in je hoor. Ja, maar hier gaat zo lekker. Die vrouw Kijk je ook, weet je, nee, ze is. niemand in Het licht. gaat zo lekker. Nou wil ik me nog geen wisselen aanzien. En hoe zien ik, hoe goed is kunnen lekker als het glad. En die breng je zoals ze kan samen. Ai, ja, vrouw, weet je die baan als ik mij nog een aan toch gevraagd, maar als ik niet kan niet Spoeg me na. luister. Nou luister ik maar eens naar die gezelschap en dan om zo en dan denk ik, waar laat ik gaan. Ja, Die vrouw ja. die ik met de bakje op een spoed gezien. Wie is die vrouw? Die kou als dief. Die vrouw waar jij stiek het man. Die silly klimmen. Yes. Dan is het iemand met een bakje daar. Dan gaat het me nog en ik zeg, oei, dat ligt hier niet voor mij. Waarom voor haar? Nee, ik wil dus zomaar nou naadsporen, ik wil nou naadsporen. En niet eens zeggen, hey, vertel. Vertel, hij moest niet voor mij van. Hij weet niet voor. Het heeft mij hard aanval proberen geven. Vertel Ik hou niet van die vrouw nu hoor. Jij vrouw. Jij vrouw. Ja, hij vrouw gaat me leren. Ga niet Story van rond die zitten. kawas. Graag jong, die voelen ze nog pap. Meira! Maar wat is het nou voor je? Die gaat die onbeskoffen voor mensen aan elkaar. Nee, mijn mama. Ja. Die zal ik aan ze drie aan wie je ziet. Want ik heb lekker naar hier Het zit er voor na niks uit. Zeg, ga je niet dagen? Kom. Waar. Los die vrouw, het is belangrijke Zeg zaak. maar dag. Zeg echt, moet je met de attitude smile. Ga niet meer gezegd, ik let die manieren. Wat kennen we waar? Die is een story, joh. Die vrouw is zwanger, vriend. Gelukkig van mij, man. Ja, bij jou, man. Moet je niet zien. Waar heb je de betalen aan de pakken zien? Ik had net gevoel, ik ga voor jou. Meira! Want die moeder. Waar, nee, Vrouw, het zal niet voor jou lief. Die mensen is ondersturen. Leren, vrouw, ik heb net gezegd. Vandaag zoek ik het Vandaag zoek ik nou. Jij moet nou niet zo los. Jij moet nou en hij aan het tier voor wat ik aan zwanger was. Hij tier voor. Ik praat niet graag met jou. Waar gaat het beginnen? Mama, wat is het nou voor je? Kom eens goed, je zal haar voor even aan. Dat is met jou. Waar is dat? Jij ook van de paas. Waar gaat die aan? Hey, zoek hem nou. Hey,
Dia may mano dia. Ano paano may mano? Wala may mano, may pulis taas. Ano mo? Wat maak ek aan die koei? Kijk voor me, miskat. Kijk voor me. Ek is moegeloos, man. Je kan niet goed aan maken, nee, man. Ze gaan niet goed aan maken. Wie praat die nooit 6 met jou? Kom maar naar Sile toe. Wat is dat? Wat ik hier maak? Ik van jou niet. Zij toe op de nacht. Zij toe op de nacht. Jou net zoek in de net op haar se paard. Die zie je nacht. Zij is te veel, zijn. Zij is te veel. Weg met straat, man. Zij is te veel, man. Ek is moe van julle wat jy met my man slaap. Slaap my net tyd net vir my. Ek gaan lekker. Jy gaat my kan so stoot nie. Jy gaan nie. Jy wil my losie. Gaan lekker hier. Suikerreis. Ja, vergeet julle wil kos kan nog met my plek. Dan was julle almal met my.